heb al genoeg aan een kippetje thuis. Nee! Heb je geen advocaat tegenover je dan? Wat? Serieus? Niet gezien. Absoluut. Ja, dames en heren, goedemorgen. We gaan onderweg naar huis. We hebben in een hotelletje overnacht. We zijn gisteren een tankwezen halen. En ja, weer heerlijk in een hotelletje geslapen. Nou ja, dit krijg je dus als een van de twee jou niet hoort en de ander jou wel hoort, zeg maar. Ga linksaf. Ja. Ja, je stond voor rechtsaf. Sorry. Grabios. Maar zij hoort mij dus niet. Dus ik kan lullen wat ik wil, maar ze verstaat er geen reet van. Zie, kijk. Aha. Weet wel zeker. Ja, ja, ja. Oh, je denkt dat je niet hoort. Dat weet ik wel zeker, want ik zei niks. Nou, we hebben dus nu zo'n spannende route uitgekozen naar huis. Die duurt pakken bij 2 uur. Zo super spannend is het niet, maar gut, ach, hè. Het is in ieder geval leuker dan via de snelle weg. Vanavond komen die Senna-systemen binnen. En dan niet eens de originele die op deze helm past. Dit ook. Nou, blijkbaar is hij hier nog nooit geweest. Ja, dames en heren. Gelijk maar even mijn Zoom H1N uitproberen. Ik heb deze manier binnen. Editen gebeurt al later dan de daadwerkelijke opname. Het is inmiddels 3 augustus, dus we lopen er een beetje achter. Het is hier druk. Ik ben in Breukelen. Ja, Breukelen ben ik. En er staat hier rechts, kijk, daar staat hier een tankwagen van een bierbrouwer, denk ik tenminste. Het staat hier te lossen. En ja, die blokkeert de weg. We kunnen dus, als automobilisten kun je daar niet weg.
We kunnen wel weg, maar de automobilisten niet. Dus wat wij gaan doen, we gaan, kijk, daar kijk ik op. Ik mag er officieel natuurlijk niet in, maar ja. Het is die dag echt warm, echt niet grappig, gewoon op zag gereinigd te worden. Dus ik loop hier terug naar, uiteraard, mijn maatje, mijn vriendin, Ellen. Je hoort de twijfel. Ik zeg dus, je moet me even vertrouwen en achter me aanrijden. Ellen die twijfelt. Ja, dat kan. Dat mag. Het is gewoon wat minder ervaren dan ik. Dit is trouwens een van de laatste filmpjes die je zult horen met mijn oude communicatiesysteem. Met al die kabels aan mijn helm en zo. Vanaf de volgende filmpjes gaan we de Senna's uitproberen. Is nog niet een 100% verbetering, want op de snelweg hoor ik gewoon een stuk minder dan dat ik tot nu toe deed. Wat dat betreft waren die auto's beter. Maar ja, verouderd. Hier zie je Ellen een beetje onzeker zijn nog. Ze komt er wel. Ze leert het al echt wel heel goed. Maar ze is gewoon nog een beetje onzeker. Goed, Senna is nog niet 100% tevreden over. En ook dat komt wel goed. Mooi, ja. We moeten er even mee doen. Hier zijn we uit de file. Ellen is er ook bijna. Ja, men is er inmiddels. Alleen ze had niet door dat ik hier naar die mensen stond te kijken en die auto. En dat ik niet te veel wilde forceren. We gaan natuurlijk wel tegen de verkeer in. En hier rechts stond nog een tel trouwens. Opgevallen? Als je goed kijkt in de verte. Dan zie je op het rechter fietspad iets staan. Ik zit een beetje achter mijn scherm. Hier geef ik een seintje van gamma. Dat is een moeder met een kind. Althans, ik neem aan dat het een moeder is. Een vrouwmens met een kind. Die heb ik even de ruimte gegeven. Wat verlies je ermee? Het pak wat ik vandaag aan heb is de Revit Dominator. Wordt niet meer verkocht, voor zover ik weet. Het begint zo langzamerhand ook wat slijtageplekken te vertonen. Ik zal even de camera laten zien. Tja, en toen was er wat rij leeg. Ja, een beetje jammer dit. Maar wat doe je eraan, hè? Nine.
Even wachten. Kent u dat moment, dames en heren, dat je gewoon schrikt? Nou, dat doe ik hier dus net. Ik keek op mijn tank, om mijn tanktas te pakken. Die was er niet. Die lag namelijk achter op mijn zadel, vanaf het pompstation. Ja. Ik schrok. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.